Aan de telefoon hebben we op dit moment Ludwich van Mulier. Ludwich, goeienacht. Goedenacht, Iwan. Ja, ik moet telkens als ik meneer Waido aan het woord hoor, moet ik even lachen. En dat wil ik delen met de luisteraars. Trouwens, die luisteraars, ik groet u allen. Ludwich van Mulier vanuit Nijmegen uiteraard. Maar ik ga even door op het laatste wat ik zo net hoorde in het programma dat Waido aan het woord is. Wat me is opgevallen in Suriname is dat door een wanbeleid, door het gebrek aan beleid, door bestuurlijke incompetentie, heeft de NDP in zijn laatste regeerperiode van zeg pakweg 2015 tot 2020 de indruk doen ontstaan bij vele Surinamers dat ze filosoof zijn of dat ze stichtelijke taal en adviezen kunnen geven aan de gemeente. De manier waarop Waido praat is alsof hij 60 jaar politieke ervaring heeft. Terwijl het moet ons niet verbazen dat die man eigenlijk een keuken is die is komen kijken. Ik haal de woorden van Doekie en Nikeri aan. Want Doekie kent de man van nabij. En die heeft zelfs termen gebruikt als luizen. En dat dus ik ga niet dit soort termen gebruiken. Maar het komt erop neer. Een jongen die in feite wat goed doet. Dus wat betreft zijn opleiding. Maar al te vroeg over het paard is getild. Zo zegt men dat in fatsoenlijk Nederlands. Dat je in Suriname... En zo iemand is ook bijvoorbeeld Bouva. Ik bestreek die mensen niet persoonlijk. Maar ik geef aan, wanneer iemand weinig politieke ervaring heeft en toch spreekt alsof hij de lessen moet leren aan mensen, dan zeg ik van, jongens, in Suriname zeggen we, saga is kapupje en zo. Ga een toontje lager zingen. En wat alle Surinamers nodig hebben, en laat me het ook op mezelf toepassen, is iets waar ik zeer op let. En dat heb ik geleerd van Mandela, is dat we met z'n allen bescheidenheid moeten betrachten. Je bent niet meer dan de ander. En dat zeg ik ook in de richting van de president Bouterse, dat die totaal geen goed voorbeeld geeft als het gaat om bescheidenheid. Ze weten altijd alles het beste. Is de man die op een podium sprong en zei, Santoki, president, never, nooit me, over my dead body. Nou, dan is die body behoorlijk dead op het ogenblik. Maar het komt erop neer, de grootspraak, dat heb ik ook van veel buitenlanders gehoord, die in Suriname zijn. En wanneer ik ze vraag, wat is je eerste indruk? Dan zeggen ze dat die politici zo opgeblazen doen. Jonge jongens kleden zelfs in hun kleding ouderwets. Ze doen ook bollig. En ze denken dat ze, ik denk aan Lachmon van vroeger. Lachmon had een gewoonte om op de punt van zijn bril te kauwen. Met wat om zijn oor moet gaan. Weet je, dan begint hij de denker. Maar Lachmon, die heeft alle reden daartoe. Hij is een wijs man. Jarenlang voorzitter geweest van de Surinaamse Staten. Ja, dus de man praat met een zeker gezag. En dan zie je dat die jongelingen in Suriname met hun jeugdparlement nemen die goedkope dingen over, die uiterlijke vertoningen, nemen ze over. En dan zitten ze ook zo te praten alsof ze iets te mede te delen hebben aan den volken. En vooral als Bouva praat, dan denk je van, nou, ik heb daar niks mee in de melk te brokkelen. En dat is misschien een les die we leren. En deze verkiezing, die eigenlijk de boel op zijn kop heeft gezet, dat je de kracht van het volk niet moet onderschatten. En gemakkelijk het volk wegzetten als dom of ongeletterd of iets dergelijks. Je mag wel in je analyses wijzen op een gebrek aan scholing, maar blijf respect koesteren voor iedereen. Toen ze Mandela vroegen wat hij deed toen ze hem hadden verbannen in Robben-eiland. Ik ben daar geweest, ik moet u zeggen, je moet met een bootje er naartoe gaan, het ligt buiten die haven.
in de zee, een geïsoleerd eiland. En Mandela zei toen hij kwam daar, het eerste wat hij tegen zijn cipier zei, luister babi, ik ben de gevangene, jij bent de cipier, jij bewaakt me, ik heb respect voor het gezag, ik gehoorzaam jullie, maar niet voordat ik zie dat jullie ook respect voor mij opbrengen, om mij als gevangene, al ben ik gevangene, we laten in het midden of ik terecht gevangen ben of niet, maar als gevangene ben ik mens en moet je me behandelen met respect. En dat is de les die we leren moeten in Suriname. Dat we respect voor elkaar moeten opbrengen. Maar niet in die sfeer zoals Wai dus net heeft gesproken. Want hij praat vanuit een verworvenheid die hij voor zichzelf meent te hebben. Dat hij dus de kennis heeft om de les te lezen aan een ander. Ik heb het niet over dat respect. Ik heb het over het respect voor de man van de straat. Voor iemand die geen opleiding heeft. Voor iemand, de have-nots. Waarvan de NDP heel plechtig had verklaard dat de NDP een sociaal contract had gemaakt om de armen te gedenken in Suriname. En wat we zien is het tegendeel tijdens die laatste 5 jaar NDP. En ik citeer uit NDP-geledingen. Ik haal Doekie aan, die op het laatst het schip heeft verlaten. Hij heeft tot op het laatst nog ontkend dat hij de NDP zou verlaten. Maar op het laatst kon hij het niet meer volhouden. Heeft hij gezegd dat hij eigenlijk zag dat iedereen aan het stelen was. Hij zag het bedrog om zich heen. Hij zegt, ze gedragen zich als kinderen, heeft hij ook gezegd. Hè? Misdadigers, als kinderen van een vreubelklas. En hij verwijst ook naar die hele machinatie bij het tellen van die stemmen in de NES, waarbij 2 dozen uit die ruimte zijn verwijderd en toen weer zijn geplaatst en de verklaringen van de districtscommissaris die het eerst ontkende en dan weer bekende. Hij zegt net als kleine kinderen. Hij zegt, if ilasi. Dus de Suriname zegt maar, if ilasi. En if iwini. Maar nog een vriendelijk een beslissing van ook maar. En dat is dus de les die we nu leren met deze verkiezingen. Dat bij het tellen van 99% van de stemmen, ja, met zoveel 10% nog die er ontbreken, dan kun je gewoon op wetenschappelijke gronden. Wetenschap is iets dat gewoon keihard is. Is net zoals men weet door de wetenschap en de natuurkunde dat water, als je dat gooit uit een glas, naar beneden valt. Water zoekt de laagste plek op. Ja? En dat kan je natuurkundig verklaren. Hoe wetenschappelijk exact. Water stroomt niet omhoog. Water stroomt omlaag. De Surinaamse rivieren stromen van hoog naar laag. Ze stromen van het zuiden naar het noorden. En in het Saranton wordt het goed uitgedrukt. Zo zie je dat die Creooltaal, het Saranton, dat in de slaventijd die slaafgemaakten direct hun bevindingen in die taal vastlegden. Ze spreken van opposee. Opposee, dus want ze zien toch hoe het water stroomt. Dan zeggen ze, water is stromen van opposee gabilo. En zo geven ze ook aan wanneer ze met de boot varen. Zeggen, mega opposee. Ja, want water stroomt van hoog naar laag. En dat zijn van die waarheden. De Indianen hebben ook een heleboel waarheden die ze in hun taal verankerd hebben. Waar je niet omheen kan. En dan zie je dat de scores, Mabu Paramaribo, die verklaren een heleboel nonsens. En daarom zeg ik, wanneer ik Waidu hoor praten, en dan ga ik daarmee eindigen, want zoveel aandacht hoef ik niet te besteden aan meneer Waidu, maar omdat ik vind dat hij zondigt tussen aanhalingstekens hoor. Hij zondigt aan een fenomeen dat ik herken bij meerdere Surinaamse politici, die gewoon het feit dat ze door ik weet niet wat voor manoeuvre in het parlement zijn beland, zich een soort houding aanmeten en praten tot den volken, wijze lessen te verkondigen hebben,
terwijl ze eigenlijk nog niks gepresteerd hebben. Totaal niks. En dat zegt Doekie ook van de NDP die op het laatst het schip heeft verlaten en lid is geworden van de VHP. Die zegt gewoon dat ze doen niks, ze hebben niks gepresteerd en ze zitten de hele tijd de boel te belazeren. En hij zegt, hij kreeg er op een gegeven moment genoeg van. En hij zei, en niet dat ik Doekie nu citeer omdat ik hem zo geweldig vind, nee. Maar ik haal het aan als bewijs dat zelfs vanuit de NDP er geklaagd werd dat ze het aan de voorzitter doorgaven. Dat er wordt gestolen, er wordt gelogen, er wordt bedrogen als kleine kinderen. En de voorzitter geeft op zijn Surinaamse gezegd, hij die de man dossier. Hij laat die houten kant van zijn oor laat hij in hun richting gaan. Dus hij geeft op zijn Hollands gezegd, hij geeft niet thuis. Ja? Dus waartoe eindigt of concludeert Doekie dan? Hij zegt, en dat hoor ik Surinamers veel zeggen. Ze zuchten dan en zeggen ze, lieve man die karma ja, die gado. Gado is een oordeel over de man, weet je, want op een gegeven moment zei Doekie, dat wil ik u niet onthouden, dan ga ik over tot de orde van de dag of de orde van mijn nieuwspunten. Hij zegt, op een gegeven moment werd hij het zo zat, het gefrommel en gefriemel en geroddel en geklets en fake news en geen fake news en gehaal en getrek. Dat zie je dus ook rondom die verkiezingsuitslag. Typisch Surinaams is dat. We hebben moeite kennelijk om gewoon te zeggen, jongens, we hebben opgeteld. Dat ding is gewoon 3 + 2 is 5, klaar. Nee, dan gaan we die 5 omdraaien, dan lijkt het op een 6. Mouters maakt zelf dat soort grapjes ook. Dat Santoki waarschijnlijk verkeerd heeft gezien. Dat hij zegt dat hij 90.000 zoveel stemmen heeft. Maar dat hij waarschijnlijk die 6 heeft omgekeerd naar 9. En dat soort grapjes. Maar het is typisch Surinaams om te gaan frunniken aan de naakte waarheid. Water stroomt naar beneden en that's it. Dan hoef je niet 1000 voorbeelden te gaan zoeken waar je water naar boven pompt. En dan krijg je een oneigenlijke discussie. Nee, je moet uitgaan van elementaire waarheden. Sakafassie. Je moet bij laag beginnen en dan werk je zelf op tot hoog. En dat is mijn les aan mensen als Waidu en mensen als Bouva en al die jongelingen, ook Mizikaba, die soms heel hoog van de toren blazen. Goed, ik ga eventjes naar de orde van de dag. De OAS is door de oppositionele partijen in Suriname gevraagd langer te blijven in Suriname en ze hebben dat toegezegd. Dus de OAS blijft als waarnemer langer. En precies waarom? Omdat het zijn precies die dingen die ik zo net aangaf, dat het weer zover is dat er wordt gekliederd en geklungeld met het tellen van stemmen. Al dagen zien we televisieopnames, gewoon filmopnames van dozen in de Anthony Nesty sporthal. Staat uitgestald. En dan kan ik u zeggen, al was je met 1 of 2 personen, dan bekijk je die dozen en je doet je werk en je bent in 1 dag klaar. Maar we zien het gefriemel van allerlei mensen die dozen brengen, openen, weer dichtmaken, brengen. Dan denk je bij mezelf, is dat ding een wojo? Is er geen leiding? Is er geen duidelijk strak beleid om snel, die dozen zijn verzegeld, dat betekent, en ze zijn ook gefilmd, heb ik begrepen, van uitspraken van mevrouw Jennifer van Dijk Silos, voorzitter van het OKB, het onafhankelijk kiesbureau. Zij zegt, ze heeft alles gefilmd en alles is op meerdere wijzen is alles verzekerd dat de telling reeds geschied is. En dat is al vanaf 1 dag na de verkiezingen van 25 mei. Weet men in Suriname al wat de uiteindelijke verkiezingsuitslag is. Dat zegt mevrouw Van Dijk Silos. En ze vroeg zich af, waar wachten we op?
En dan is er een gevraagd, dan moet eerst de DC erbij komen, dan moet de president erbij komen. En nu ga ik u wat zeggen in het kader van mijn analyse en de nieuwsfeiten. Ik ben even zomaar direct met de deur uitgevallen. Dan komen we straks op die resultaten. Maar laat me even, men noemt het in het Engels de circumstantial evidence, met u behandelen. En dan ga ik even naar een bericht wat voor mij heel belangrijk is. De OAS heeft een paar dagen geleden een rapport ingediend aan de autoriteiten in Suriname. En dat rapport, vaak zeg ik van, in Suriname wordt er niet gelezen. En ik neem het de journalistiek kwalijk dat men ook niet analyseert. De OAS zegt het volgende. Ze hebben gezegd, ze vinden die verkiezingen in Suriname ordentelijk verlopen. Ze hebben geen noemenswaardige ongeregeldheden gesignaleerd. Dat is toch een compliment als je zoiets hoort van de OAS. En dan zeggen ze zo, geven ze een aantal voorbeelden dat alles goed is gegaan, rust. De Surinaamse bevolking blijkt toch een rustige bevolking te zijn. En dat is, mensen hebben hun tijd genomen om uren vanwege COVID, dus de corona-pandemie, hebben ze uren de vertraging opgelopen. En die mensen zijn rustig. Hebben ze met geduld gewacht tot ze aan de beurt waren en hebben hun stem uitgebracht. En ze hebben zich niet laten beïnvloeden. Al die stemlokalen waren paars gekleurd. Je werd getreiterd en als vliegen kwamen de paars gekleurde op je af om je te beïnvloeden om te stemmen. En desalniettemin heeft die bevolking rustig zijn beurt afgewacht en heeft men gestemd voor wie men gestemd heeft. En de resultaten zijn daar. Het blijkt dat men gewoon in koele bloeden de NDP heeft weggestemd. En ik ga even nog voordat ik terug ga bij de OAS, ga ik in een zijpaadje en ik herinner u eraan. Ik heb het voorbeeld in verschillende radioprogramma's heb ik gewezen hoe de geschiedenis zich zal herhalen. Ik ben geen waarzegger of voorspeller, maar ik heb herhaaldelijk voorspeld dat Wijdenbos, toen hij de brug opleverde, die hij naar zichzelf noemde, de Wijdenbos, wat een grote leugen is, de Wijdenbosbrug. Dat die brug is gebouwd door Ballasnedam en 35 miljoen euro is onder de tafel weggesluist, verdwenen. En Suriname heeft nooit daar verantwoording over afgelegd. En dat toen Wijdenbos die brug opleverde, ik was persoonlijk getuige, daarom vertel ik dit voorbeeld herhaaldelijk om u te laten zien wat er gebeurt bij verkiezingen in Suriname. En dat de geschiedenis zich herhaalt. Toen heeft Wijdenbos dus bij die opening van die brug gedacht dat als het volk een brug cadeau krijgt, die brug kostte ongeveer 30 miljoen euro, dan zal men uit dankbaarheid stemmen voor Wijdenbos. Nou, heeft die verkiezingen grandioos verloren. Die direct een paar dagen na het openen van die brug volgde. Dus men dacht dat op die manier het volk te kunnen paaien. Vaak lukken die dingen, maar vaak lukken die dingen ook niet. En ik wijs u erop dat die dingen in Suriname niet lukken. Als je die bevolking kwelt en in hun portemonnee pijnigt, hun geld van hen afpakt door die kasreserve van de centrale bank daarmee vandoor te gaan, dan heb je het volk beledigd, vernederd en dan heb je ze gekrenkt. En dan mag je met welk showproject je wil komen. En zo is Bouterse ook in de val gaan dat hij dit aspect niet serieus heeft genomen. Dat door die zogenaamde highway naar Daisy Bouterse te noemen. Ik moest echt lachen. Ik zag op de sociale media dat een naambord waarop stond Daisy Delano Bouterse snel weg. Hebben ze snel weggeschrapt. Hebben ze het woord snel vervangen door moed. Daisy Bouterse moet weg. Dus ik moest al even lachen om deze grap. Maar het komt erop neer. Het is precies gegaan zoals ik had voorspeld. Namelijk, ik zeg die Surinaamse bevolking is goed, maar niet gek. Dus je mag op een highway 5 niet.
Men heeft met duizenden auto's zitten tuteren daar, tuteren, lange stoeten. Iemand die in een crisis de tijd neemt met zijn auto te gaan zitten tuteren daar op een snelheid van 9,5 kilometer. Dus behoorlijk wat benzine vergooid. Ja, die hoort niet tot het arme volk. En ik kan u zeggen, het grootste deel, er zijn heel veel auto's in Suriname. Er zijn per 2 Surinamers is er minstens 1 auto. Er zijn dus ongeveer 300.000 auto's in Suriname. En dus maar de helft van die bevolking kan zich geen auto permitteren. Meer dan de helft. Dan ga ik terug naar waar ik gebleven was over de OAS. Want ik heb de OAS even geanalyseerd om u te wijzen waar we ons bevinden eigenlijk in het hele proces van verandering dat nu plaatsvindt in Suriname. Namelijk de OAS zegt wat hun, dus nadat ze in Suriname een pluimpje hebben gegeven, ze hebben gewezen op dat alles ordentelijk verlopen is. Ze hebben een goede indruk. Maar ze zeggen, ze hebben een paar waarnemingen gedaan en ik behandel 2 of 3 met u. Dat de president daardoor de verdenking op zich heeft geladen dat hij daar iets te zoeken had. Maar Ludwig, ja? Mevrouw, hoe heet ze ook alweer, van OKB? Ja, van Dijk Silos. Mevrouw van Dijk Silos, die heeft zich boos gemaakt over deze opmerking, omdat ze zegt van, wij hebben de president uitgenodigd. Nee, doet er niet toe. Doet er niet toe wie al heeft de president een stemmetje in zijn hoofd gehad, dat Jezus hem daar naartoe heeft gedirigeerd. De OAS wijst alleen maar, en zo werkt wetenschappelijkheid, de OAS wijst alleen maar als dat contact er is geweest, dat de man die het onderwerp is van die verkiezingen zich begeeft in het gedrang. Dat betekent dat je laat iets op je kan je laten vertegenwoordigen, toch? Je kan ook gaan en ik stuur meneer Kompro voor je. Nee, maar en dat is op verschillende momenten. Ze hebben die momenten ook aangegeven. Dus niet alleen het bezoek aan de OKB, aan het OKB, niet alleen het bezoek, maar ook het contact met ministers, het contact met stemlokalen. We kennen de praatjes dat Daisy Bouters als een kleinzoon zou hebben gestuurd om dozen te brengen of te halen. Dus dat krijg je daarvan. Dat soort dingen. Dat zegt die OAS. Die OAS bemoeit niet in de interne aangelegenheden van Suriname. Maar de OAS zegt, je moet je zaken zo in place brengen, dat je niet die verdenking op je, niet eens de minste verdenking moet op jou geladen kunnen worden door een verkeerde move of door verkeerde dingen te zeggen. En dat is 1. Want weet je waar mevrouw Jennifer Silos een beetje tegensputtert? Omdat in feite, en dat heb ik ook gehoord bij verschillende analisten in Suriname, dat door dat contact mensen zich zijn gaan afvragen of mevrouw van Dijk Silos te vertrouwen is. Die dingen die ze zegt, zijn ze haar ingefluisterd? Staat ze op zichzelf? Want het is toch OKB, betekent onafhankelijk kiesbureau. Dus als je dan het initiatief neemt om die president voor wat dan ook, alles voor een kopje koffie uit te nodigen tijdens het stemproces, dan maak je je schuldig daaraan dat je die verdenking op je laat dat je niet onafhankelijk bent. Daar wijst die OAS op. Je moet die dingen serieus nemen. OKB betekent onafhankelijk kiesbureau. Stel je onafhankelijk op. Dat heeft ze heel goed gedaan en heel boos. Maar die OKB wijst op een paar zwakke punten die nader met een vergrootglas moeten worden bekeken. En daar zie je dus die ervaring van zo'n internationaal bureau. Ze laten zich niet misleiden door allerlei jugu en social talk. En nee, die mensen kijken naar bepaalde punten en dit hebben ze opgemerkt. Daarom haal ik het extra naar voren om u te laten zien dat het niet voor niemandal is dat de oppositionele politieke partijen in Suriname de OAS hebben gevraagd even nog langer te blijven. Want die mensen weten waar ze op moeten letten. Dan ga ik u nog 2 dingen noemen.
rondom de opmerkingen van de OAS over het totale proces in Suriname, over die verkiezingen. Namelijk, ze hebben gezegd, ze hebben ook zich afgevraagd, want ze hebben gezien dat die verlenging, het gaat bij hun om de procedure, hoe er is besloten om tijdens het stemproces bepaalde stembussen, stemlokalen langer open te houden, 2 uur langer. Dus die verlenging, dat is ook een heel cruciaal punt, omdat in 2 uren er van alles kan gebeuren als je 2 uur buiten de wettelijke afspraken besluit een stembureau open te houden. Alles is vanwege COVID, et cetera. Moet er daarin door een procedure, een wettelijke procedure worden voorzien en moet er een hoofdverantwoordelijke zijn voor wanneer er dingen mislopen, je in die 2 uren van verlenging, dat je niet kan zeggen, ja, maar in feite is de helft van het personeel naar huis gegaan, want ze waren moe. Trouwens, dat heeft men op verschillende bureaus aangehaald, dat door vermoeidheid mensen in feite het niet lang konden volhouden, et cetera. Dus dat heeft de OAS opgemerkt. Ik citeer nog steeds uit het rapport van de OAS. En ze hebben gezegd dat ze hebben geregistreerd dat met betrekking, dat heeft dus de mevrouw Jennifer van Dijk Silas heeft dat onafhankelijk separaat, heeft ze dat ook bevestigd, dat er bij de sluiting van stembureaus er niet gehandeld is overeenkomstig de grondwet, dat het kiesbureau waar er gestemd is moet worden met een procesverbaal moest worden afgeplakt met de resultaten van de verzamelde stemmen. Heeft ze gefilmd, heeft mevrouw van Dijk Silas gefilmd. En daarom zegt mevrouw Jennifer van Dijk Silas dat direct na de inlevering van al die stembussen, zij wist dat de uitslag was. Dat wist men in Suriname al. En dat heeft die OAS ook geconstateerd. En dat ze hebben gezegd dat door chaos, dus ze hebben dat wel geconstateerd. Ze gaan niet verder bemoeien. Ze zeggen, ze bevestigen dat met betrekking tot wanneer stembussen of stemlokalen gesloten zijn en volgens bepaalde procedures die stembussen moeten worden gebracht naar 1 centraal punt, dat er in dat traject chaotische toestanden zijn geregistreerd. Punt. Klaar. Dan is de laatste opmerking die ik ook van belang acht van de OAS. Ze hebben meerdere dingen gezegd hoor, maar ik pik deze eruit om onze luisteraars erop te wijzen dat internationale waarnemers wel degelijk bepaalde zaken hebben geregistreerd waar Suriname toch op de een of andere manier verantwoording over moet afleggen. En het zijn met name deze dingen die mede gaan bijdragen tot het bepalen van het nemen van beslissingen. Want daar denkt Suriname niet aan, dat wanneer er straks beslissingen moeten worden genomen over de einduitslag, je moet kunnen baseren op grondwettelijke zaken en op officiële waarnemingen. En het laatste wat ik daar in dat verband aanhaal van de OAS, is dat de OAS zegt dat ze hebben geregistreerd dat er onregelmatigheden in Suriname hebben plaatsgehad met stembiljetten. Met andere woorden, dat er rondom de registratie van stembiljetten, de adressering, dat mensen op 1 adres plotseling andere namen zien opduiken die ook een stembiljet krijgen om te gaan stemmen. Dus dat is cruciaal. Als de OAS bevestigt dat er, dus met betrekking tot de stembiljetten waarmee men moet gaan stemmen, of waarmee men opgeroepen wordt, oproepingskaart, etc. Als er daar onregelmatigheden worden gesignaleerd, betekent het wanneer er straks op het eind van die tunnel blijken dat er onregelmatigheden zich hebben voorgedaan, dan heb je een punt om op terug te vallen. En in dat kader noem ik dus deze punten die de OAS naar voren heeft gebracht, die haar zijn opgevallen, maar dat grosso modo
algemene zin de OAS vindt dat die verkiezingen in Suriname op die punten die ik zo net noemde na ordentelijk verlopen zijn. Dus laten we zeggen, Suriname heeft wat de OAS betreft een 6 plus of een 7 min, hoe u het wil uitdrukken, maar blijft staan enkele punten van kritiek die niet ernstig hoeven te zijn. Maar als ik nu ga tot het behandelen van wat er nu aan de hand is in Suriname, dan zie je dat het niet zomaar is dat die OAS dit soort zaken heeft opgemerkt en dat het niet zomaar is dat de oppositionele partijen in Suriname de OAS hebben gevraagd om nog langer te blijven. En in dat kader heb ik het een beetje uitgelegd. Wat me is opgevallen is dat tot nog toe, en de verkiezingen hebben plaats gehad 25 mei, maandag is dat, ja. En we zitten nu op vrijdagnacht naar zaterdag, dus 5 werkdagen later heeft men in Suriname, we beschikken over telraam, computer, hersens van allerlei rekenkundige mensen. We hebben een keur aan wiskundigen in het land en wij kunnen in 5 werkdagen geen optelsom maken van een paar 100 stembussen. Dat is de Shingtori die de regering Bouters op ons laat voor de zoveelste keer. Namelijk, dat is de kritiek die bevolking heeft op Bouters. Het wanbeleid, het gebrek aan bestuurlijke vaardigheden, de onkunde en de onwetenschappelijkheid ook, dat die allemaal ertoe hebben geleid dat Suriname internationaal grote blunders slaat. En dat is nu ook weer dat we nu na 5 werkdagen moeten zeggen dat we 99% van de stemmen hebben geteld. En toen, en dat vind ik een verstandig beleid, een verstandig besluit, heeft Jennifer Silos, de voorzitter van het onafhankelijk kiesbureau, nadat ze herhaaldelijk heeft bekendgemaakt dat ze het zou gaan doen, dat als ze geen definitieve incentives, geen definitieve signalen krijgt van de verantwoordelijke autoriteiten, dat ze dan maar als OKB zelfstandig het besluit gaat nemen om die verkiezingsresultaten, om het stemgedrag bekend te maken, wat ze ook heeft gedaan. En zo, dit is het traject waarin op het laatst, op vrijdag, de nog, laten we zeggen, de nog voorlopige definitieve resultaten tot zover zijn bekendgemaakt door mevrouw Jennifer van Dijk Silos. Dus mogen we eindelijk vanaf vrijdag er officieel van uitgaan dat de VAP de verkiezingen gewonnen heeft in Suriname. En dat dus nu, omdat als er maar 1/10 of 2/10% nog moet worden afgerond, dan zal dat de stemverhoudingen niet significant beïnvloeden. En dat betekent dat in afwachting tot het definitieve stembusuitslag, en dat wordt verwacht rondom het weekend, en naar verluidt is dat zondag, wordt verwacht dat de officiële verkiezingsuitslag van de verkiezingen van 25 mei 2020 in Suriname bekend zullen zijn. Waarom is dat zo belangrijk? Omdat dat tevens het startschot is dan voor verdere procedurele afwikkelingen van de wisseling van de wacht in Suriname. Dat betekent dat achtereenvolgens er dan de assemblee, die dan al bekend is, wanneer die officiële uitslag bekend is, dan kun je precies zien op wie er is gestemd. Je kunt die voorkeurstemmen, die zijn bekend. Je kunt dan direct per politieke partij, kun je de nieuwe parlementariërs gaan benoemen, gaan aanwijzen of kiezen. In ieder geval, dat proces kan dan aanvangen. En volgens de Surinaamse grondwet moet dat ongeveer een maand duren. Dat betekent eind van de maand vindt dan de eerste assembleevergadering van het nieuwe seizoen plaats. En wordt in die vergadering
een nieuwe voorzitter gekozen. Dus dat is die volgende stap die we nu ingaan. En die stap gaat eigenlijk niet zoveel nieuws voortbrengen. Alleen is het spannend in Suriname, omdat als we de verkiezingsuitslag, waar ik niet te veel in het diepte ga, om het overzicht te bewaren, dat als we de verkiezingsuitslag bekijken, dan is het zo dat de VHP met zijn 20 zetels al een regering kan vormen met de ABOP, die 8 zetels heeft gehaald, en de NPS, die 3 zetels heeft gehaald. Dus die vormen samen, ik vergeet 1, dat is de PL met 2 zetels. Die vormen al een regering. Ja? Dus in ieder geval zal dat niet een noemenswaardig probleem zijn. Het probleem doet zich alleen voor dat wanneer die gevormde regering, die in de formatie, zoals men dat neemt, je hebt informateurs en formateurs, en wanneer in de formatie er blijkt dat die te vormen regering in de assemblee beschikt over 34 stemmen, en 34 is 2 maal 17, en 17 is 1/3 van het stemmenaantal van 51. Dat zijn de 51 parlementsleden, de 51 assembleeleden die er zijn in Suriname. 1/3 daarvan zijn 17. 2 maal 17 is 34. Als een regering, een zittende regering, beschikt over 34 van de 51 zetels, dan kunnen zij in een separate vergadering, kunnen zij zelf een president aanwijzen, een presidentskandidaat, en daarna samen stemmen voor die president. Dan wordt aangenomen volgens de Surinaamse grondwet dat die president met 2/3 meerderheid is gekozen. En dan volgt er geen grote gang naar de Verenigde Volksvergadering, waar iedereen een beetje beducht voor is. Men heeft het niet graag, omdat het een hele gedoe met zich meebrengt. U ziet al wat voor een gedoe het is om de stemmen te tellen. We hebben al 5 werkdagen moeten kijken naar dozen die staan uitgestald in een zaal, en naar toehoorders die in hangmatten slapen om te kijken dat niemand aan die dozen komt. Dus ik vind het zo'n primitief gedoe en kinderachtig. Ik herhaal die woorden van Doekie. Een kinderachtig gedoe dat burgers dozen moeten komen beschermen, en dat men signaleert dat in de nacht, als een dief in de nacht, er mensen een doos komen weghalen en die doos weer komen zetten. Dus allemaal spookverhalen. Maar het gebeurt. En ik geef als voorbeeld van dat dus de meeste politieke partijen niet graag die VVV, de Verenigde Volksvergadering van meer dan 900 leden, dat men dat niet graag heeft, omdat dat voorbeeld gaf ik, omdat een doos die niet beweegt al zoveel jugu heeft. Laat staan 900 vertegenwoordigers uit het binnenland van resortraden, districtsraden, dat die moeten worden ondergebracht in Paramaribo, in hotels en noem maar op. En je dat moet organiseren en ze moeten eten krijgen daar, warm eten, ochtendeten, noem maar op, en drank. Dan wordt het een gesjoemel van je welste in die zaal. Ik heb het 1 keer meegemaakt. Het is een gedoe. Dus behalve de kosten die gepaard gaan met zo'n vergadering van meer dan 900 personen, en dan tel je niet alle officials bij die de orde moeten handhaven en de organisatie moeten garanderen. Dan hebben we het over een machinatie van meer dan 1000 personen. Dat is niet niets. Dus laten we hopen dat het niet zo ver hoeft te komen. En dat zal blijken na zondag, nadat de officiële stembusuitslag bekend is. En dan zijn die kaarten geschud. Ik ben geen jurist en ik weet niet of er sprake zal zijn van het toebedelen van reststemmen
van partijen. Ik denk met name aan Paramaribo, waar er zeker 12 partijen zijn die kiesdeler niet hebben gehaald. En dat hun stemmen bij elkaar worden geveegd. En dat je dus het systeem krijgt van de winner takes all. Dat was in het verleden zo dat dan nog een kleine schoksgewijze verschuiving kan plaatsvinden van 1 zetel. Maar laten we dat overlaten aan juristen die precies weten hoe dat proces wordt afgesloten. En wij moeten het doen met de resultaten. En die zijn nu al bekend. En ik denk niet dat daar wat aan zal veranderen. En voor diegenen die het niet precies op een rijtje hebben, herhaal ik even die zetelverdeling. VHP 20 zetels, de NDP 16 zetels, de ABOP 8, de NPS 3, de PL 2 en de BEP 2. Dat is een totaal van 51. En dan is het zo dat je een heleboel partijen hebt, ik zei het al, zo'n 12 stuks, die geen zetel hebben gehaald. En laat me nu even in het kort overgaan tot het commentariëren van het resultaat van de voorlopige bekende het bekend aantal stemmen dat is uitgebracht op politieke partijen. Laat me dat even analyseren. En dat komt erop neer. Ik zal u alleen de opmerkelijke dingen mijnerzijds voorhouden. De rest kunt u gewoon zelf, want die lijsten zijn op internet gepubliceerd. Kunt u zelf voor uzelf nagaan om te filosoferen rondom de uitslag. Maar laat me mijn eerste indrukken aan u bekendmaken. In de hoop dat u daarmee verder kunt met uw eigen analyse. Namelijk de doel die men had gedacht dat die 1 zetel zou kunnen toucheren, maar die is er niet in geslaagd een zetel te halen. En de grootste nieuwe partij die zich heeft aangediend is geworden de A20. A20 heeft het meest aantal stemmen vergaard. En de PALU, die zit ook in het rijtje. Daarvan zijn vermoedelijk alle stemmen van die PALU zijn gegaan naar de VHP. Ja. Niet naar de NDP, want die is 10 zetels afgenomen in aantal. Dus de NDP heeft een aderlating, heeft echt zetels verloren. Ja. De vraag dus bij de analyse is hoe die zetels zijn verworven en waar die zetels die verloren zijn, en dat geldt voor elke politieke partij, waar die zetels naartoe zijn gegaan. Stree is gebleken niet zo strijdvaardig te zijn, maar wat betreft het zetels werven, die is dus ergens onder de helft blijven steken. Merkwaardig is dat de pro het relatief goed heeft gedaan. De pro met APS. Maar wat me opvalt is dat die APS, die heel veel reclame had gemaakt, dat die alle Indianen zou hebben verenigd van Suriname. Toen ik dat hoorde, hoewel ik die mevrouw Christiaans ken en sympathiek overkom, heb ik toch eventjes me niet kunnen beheersen om een theorie te maken van, je moet niet denken dat je eventjes erin slaagt dat partij iets voor de verkiezingen. Die partij heeft al jaren aan diggelen gelegen, bij elkaar te harken. En dan denk dat je alle Indianen achter je krijgt. Ik benadruk dit om u aan te geven dat de Indiaanse bevolkingsgroep de meest benadeelde Surinaamse groep is, die door vele politieke partijen, maar niet zeggen alle, door vele politieke partijen wordt misbruikt. Ja, voor allerlei doeleinden. Dus toen ik zag dat men die groep
van de APS, waar ik een vraagteken bij plaats, wat hun feitelijke kracht daar wel is. Toen ik hoorde dat die bij Pro zich had aangesloten, dacht ik, dit is ook het einde van de groei van de Pro. De Pro die ik een warm hart toedroeg door de moed en de inzet van met name Gerald Zeeuws-Heran en meneer Hofwijks hebben echt ontzettend veel werk verricht. En die verdienen het om aanhang te hebben. Maar je ziet dat die Pro ook een beetje is blijven steken in de groei. En ik denk dat wat de zijde van de Pro betreft, dat komt door die strategische stem die is gegaan naar de VAP. Daar heeft Pro ook een beetje onder geleden. Maar ik zeg alleen dat binnen die partij men toch moet gaan kijken naar die samenwerking met de APS en zich niet moet blind staren op de omvang van de APS, want die blijkt enorm klein te zijn. Dat de APS nauwelijks aanhang heeft. De HVB is groter geworden met een aantal duizend stemmen dan de BEP. Maar de BEP heeft 2 zetels en de HVB niet. Dus ik heb dat geconstateerd. Opzettelijk noem ik geen aantallen, want dan ga je in de war komen als je met cijfers die je toch niet voor je neus ziet. Dus ik geef gewoon de algemene mening op grond van die cijfers. En dan kunt u zelf die cijfers achteraf gaan bekijken. De SPA heeft enorm teleurgesteld, maar ik denk dat die SPA ook slachtoffer is geworden van het strategisch stemmen. Dat mensen eieren voor hun geld hebben gekozen en hebben gestemd op de VAP. DA91 vind ik een teleurstellende situatie. Die hebben een paar 100 stemmen maar gekregen. Als u weet hoeveel moeite mevrouw Del Castillo heeft gedaan in het hele verkiezingsproces. Zij was een van de meest actieve vrouwen die vooral op de sociale media elke dag met updates komt. Analyses, informatie, etc. Dus aan haar ligt het echt niet. En ze is goed van tongriem gesneden. Dus ze heeft het heel goed gedaan. Maar u ziet het aantal stemmen, er zijn een paar 100 heeft ze vergaard. En ik moet u zeggen, ik vind dat ook dat er op het laatste een aantal figuren in die partij zijn geslopen die die partij meer schade hebben gebracht dan wat anders. Maar ik ga geen namen noemen om mezelf niet in problemen te brengen. Maar dat is mijn analyse. Toen ik het zag, had ik al gedacht, het was geen verrassing voor mij. Waterberg heeft ook teleurgesteld met een paar 100 stemmen. Behoort hij tot de kleinste partijen. En hij is weggelopen bij de BEP. Dus met andere woorden, want ik vroeg me ook af, welke fractie is groter? Die van Waterberg of die van Sabina? Die is gebleven in de BEP. Maar het blijkt dat die van Waterberg enorm klein is, die aanhang. Hetzelfde heb ik me ook afgevraagd bij die splitsing van de PL, waarbij de HVB met een aantal leden er vandoor is gegaan, dat de HVB met behoorlijk wat mensen er vandoor is gegaan. En dus buiten de grote partijen die zijn gaan regeren of die een regering gaan kunnen vormen, volgt direct de HVB als grootste partij van die onderlaag van die groep. Als we de verkiezingsuitslag in Suriname vergelijken met de rangorde bij de Nederlandse voetbalwedstrijden van KNVB, dan maakt men een onderscheid tussen die kopgroep, een middengroep en een groep die onderaan bengelt voor degradatie. En in Suriname zijn die groepen, de partijen die voor degradatie in aanmerking komen, zijn de BEP, de Nieuwe Wind. Die heeft ook maar een paar, die heeft zijn kiezers, die heeft een soort samenwerkingsverbond aangekondigd met ABOP. Maar de Nieuwe Wind, dat zijn ook een paar 100 kiezers. En Waterberg noemde ik al. Dus dat zijn
die partij in degradatiegevaar, die zich moeten afvragen van, heeft het wel zin om langer te blijven? En helaas hoort daar ook bij de stree. Stree moet zich ook dat afvragen. Vanwege in feite 2 dingen. Een valse start vanwege het in onmin raken van een van de trekkers, namelijk Neus, die heel onsportief benaderd is door de Surinaamse pers. En bij het maken van een overtreding, dat zij dus in beschonken toestand had deelgenomen aan het verkeer, zoveel averij heeft bezorgd aan die stree, dat je ziet dat die partij die nog in de startblokken stond, het niet heeft gered om uit die startblokken te geraken. Terwijl bijvoorbeeld, als je het vergelijkt met A20, die veel later is opgericht, die heeft de meeste stemmen weten te trekken. En die is gewoon een sterke partij. Die heeft nou alle kenmerken dat die zich kan gaan bundelen met een paar grotere broers. Ik noem de Doe, omdat die ook op conventionele basis bezig is en geleid wordt door een dominee. A20 ook. Dus daar is een grond, een raakvlak voor samenwerking. Maar goed, ik kan niet alles tegelijk behandelen. Het komt erop neer. Ik ga nou naar een paar kleine nieuwtjes. En dan eindig ik. Ik zie dat het bijna al zover is. Het is me opgevallen dat er heel veel onzin is beweerd door de toppers van de NDP. Geen van hun analyses heeft gebleken juist te zijn. En wat de bevolking het meest irriteert nu, is dat de president aandringt op het hertellen van de stemmen. Iets waarvan heel Suriname zegt dat dat niet nodig is. En de voorzitter van het OKB, mevrouw Jennifer van Dijk-Silas, heeft herhaaldelijk aangegeven dat er geen enkele grond is om hertelling te doen plaatsvinden. Verder ga ik de volgende keer in op de betekenis van deze verkiezing. Want dan zijn we verder in het proces van het kiezen van een nieuw parlement. En het vraagstuk van hoe de president zal worden gekozen. En of het nodig is dat er een verenigde volksvergadering moet plaatsvinden. Dat zijn zaken voor de volgende keer. En ik eindig erop te wijzen dat deze verkiezingen... Ik feliciteer nogmaals de VAP met de behaalde overwinning. En ik wijs erop dat we niet plotseling een nieuwe situatie gaan krijgen in Suriname. Maar dat deze regering die nou komt, enorme drempels zal krijgen met betrekking tot het maken van een nieuw beleid. Ze zullen eerst een grote schoonmaak moeten houden. Ze zullen een plukse juridisch team moeten samenstellen om al die dieven en bedriegers te gaan opsporen en te berechten als het nodig is, daar waar het nodig is. Maar ze moeten ook de voorzichtigheid in acht nemen en iedere Surinamer respectabel behandelen. En dat beroep doe ik op iedereen die luistert naar dit programma. Dat is ook de teneur van alle berichtgeving van Radio Tamara. Respect voor elkaar en het rekening houden met de positie van de verliezer. Rekening houden met de positie van de underdog. Dan komen we een heel eind. Want die rust en vrede hebben we nodig om het proces van het veranderen van de regeermacht, om dat ordentelijk te laten verlopen. En ik denk dat Suriname, de Surinaamse geschiedenis, met het kiezen van de VAP als winnaar van de verkiezingen, een trendbreuk heeft veroorzaakt. En daar ga ik me mee bezighouden. Wat gaat er veranderen en hoe? Tot de volgende keer. Dit was Ludwich van Mulier voor Radio Tamara. Ja, Ludwig, ik zou zeggen bedankt. En tot de volgende keer. Oké, Iwan, that's it. Oké, thank you.